Er waren verskate steurings in de opstartfase van de rek in Haas. Criticasters melden zwarte reekwolken uit de squastien. Kraammachinisten waren net goed van een gele reekwolk met zwaveldioxide en zoutzuur. En er wiegen toch hoe de steuringsoeren. Nevens de provincie wie tast die een aantal van 60 steuringsoeren zelfs oerskreden. In de inregelperiode tot en met 28 april 2011 is tijdens afvalverbranding 61 uur sprake geweest van emissies hoger dan de halfuur gemiddelde waarden voor één of meerdere stoffen. Bij de IPD-joert van de afvaloven in Haas maken Omrin likwijls bekend dat de werkelijke cijfers, nijcorrectie van een onafhankelijk onderzoeksbureau, een stuk leger liggen. Dat ligt heel gunstig. Als je dus even het optellen en uittrekken van alles wat er in mei speelt, dan komt het op 49 en voor jou een heel uit 60 mei, dus dat gaat hartstikke goed. Omrin zei nou dat de provincie de eerste meetresultaten al met al te betiert in de publiciteit gebracht had. Maar goed, als de provincie ze bekend maken, dan is dat zo best op dat moment. Maar als je zegt wat wij inzien mat, dat zit in deze rapportage, dan komt het dus op orencijfers uit. Vraag wat het dan te betiert is, ja, dat kan zo wezen. De steertefractie van GroenLinks is bot vernuiveren en zet nog vraagtekens bij de betrouwbaarheid van de provinciale controlefunctie oer de rek. Heel dol omdat de provincie haar in de uitspraken baseert op informatie van Omrin. Het is nou oren, keer op keer is in het dossier van Omrin binnen dingen die net klopje, werd Omrin op waarom komt, dat ze is dit zissen en dan dat. En wat mij onbelangrijk, moet dat nou clear wezen. Maar op de IPD-joert binnen er bij de zowat 250 bezoekers er genoeg orenloerden te jaren hoe de rek. Ja, ik vind het helemaal geen probleem. Mijn vrouw doet wat negatiever over, mag ik eerlijk zeggen. Hoezo? Nou, die is een beetje bang voor giftige stoffen in de lucht en de jeugd en de lietse been. En, nou ja, dat is natuurlijk een aspect waar je misschien dan ik wel aan denken. Maar ja, ik denk dan, ach, het meeste dat waard wel voor. Nou, ze is een keer een zoeker. Volgens mij, toen wij jongeren kwamen, toen gewoon helemaal niks. Alleen wat stoom. Dus je maakt je geen zorgen dat is nee, verbaningsoverstuurt? Nee, ik maak me er echt niet zorgen over.